Vitesse speelt morgenavond om 9:15 in de 8e finale van de beker tegen Ajax. In Amsterdam kan Peter Bos weer een beroep doen op Prupper en Wallace, die tegen FC Groningen ontbraken wegens schorsingen. Labiat gaat in de Amsterdam Arena zeer waarschijnlijk spelen ten koste van Olynyk. Verder zijn er twee spelers die er sowieso niet bij zijn morgenavond. Nou, wat ik in ieder geval weet is dat Danmori en Arnold Kruiswijk er niet bij zullen zijn. Voor de rest iedereen fit uit de strijd gekomen uit de wedstrijd tegen Groningen? Uit de wedstrijd tegen Groningen wel, maar Roestie heeft gisteren een schop gekregen en ik weet nog niet of die speelklaar is morgen. Ja. Je hebt al eerder dit seizoen aangegeven dat het bekertoernooi belangrijk is voor jullie, dat jullie graag zo ver mogelijk willen komen. Is het nu nog belangrijker geworden omdat je 12e staat in de Eredivisie? Nee, is voor mij net zo belangrijk. Net zo belangrijk als aan het begin van het seizoen, want het is een prijs die je kan pakken. En het is een vrij korte weg. De eerste twee hordes hebben we genomen, nu de derde. Van tevoren hadden we gezegd dat we zo ver mogelijk willen komen in de beker. En we hebben nu een uitdagende tegenstander geloot. En, we hebben er heel veel zin in. En, het is niet belangrijker geworden, want we wilden al heel ver komen. Wat verwacht jij morgen in Amsterdam voor een wedstrijd? Een soortgelijke wedstrijd als eerder dit seizoen? Ja, ik denk twee ploegen die van eigen kracht uit gaan, die dominant willen zijn, veel aan de bal en kansen willen creëren. En, wij moeten zorgen dat we morgen scherp zijn en zorgen dat we niet in de val lopen door makkelijk de bal te verliezen en daardoor Ajax in de kaart spelen en ons eigen spel spelen en winnen. Ja, ik denk wel vergelijkbaar met de wedstrijden die wij daarvoor gespeeld hebben in Amsterdam, nu al twee keer. Wedstrijden waarin Ajax wil voetballen, maar waarin wij ook niet bang zijn om te voetballen. En zich uiteindelijk, denk ik, twee keer een leuke wedstrijd ontspon. Hebben jullie nog bijvoorbeeld geoefend op penalties deze week? Nee, we hebben beeldig gekeken van Ajax natuurlijk en we weten ook hoe ze spelen. We hebben begin van het seizoen tegen ze gespeeld en daarin is niet veel veranderd. En, ik denk dat wij als ploeg gewoon goed scherp moeten beginnen en van het eerste moment duidelijk moeten maken dat we, net als bijvoorbeeld thuis tegen Twente, ook de duels kunnen pakken en zo goed kunnen spelen. Hebben jullie nog bijvoorbeeld geoefend op penalties deze week? Nee. Is niet nodig, want dat gaat voor die tijd door jullie beslist. Nou, dat hoop ik wel.